Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru saya luka video. Atlu media ATM TV de bakatapa strati en we de bakaf charge you de update fu a kondres we switi sranang. Tide umitu abrada tapa strati en dan afiti fu takina abrada. Fu charge update, de politieke update. De ontwikkeling, de verwikkelingen in a kondre. Dodo! Fawaka! Ja. Dis nou wat toevallig met Dodo tapa strati do. Tek Dodo dira kotak no Dodo no kam sada no te kwansani. Want nou 2 week ik babay na sang no. De fans su Dodo no je no shinek su Dodo dus daar ober ik tak na direct met de deur in huis vallen. Oké, Dodo. Heb je baden de fans via Odi? Goedemorgen allemaal fan. Alasma, goedemorgen Alasma. Heer Grondtapo, heer Strana, heer Grondtapo, alle mensen. Goedemorgen. Goedemorgen, heer Grondtapo. Dat na Odi voor Dodo. No, yere bakataki watera no de ina meer en stroom ogo force alok tu yere den tarief. Da we axus taki e no a stroom ogo alok tu. Omdat watera no de. Mate a watera kombaka efa stroom osaka. Vijfen a beleid distivaren dat die want ching watera no de. A volk moest paya gelak. Zo dit doen a volk altijd. Zo deze man die zo doen a volk altijd. A volk je nou een slaaf volk. Volk dat wordt de meest slaafie. Zolang is paar want chesani de meest teken voor mij aan. Zolang de man die want chef voor hoeken, in de man die deze man was zo van naam de voor hoeken, direct de meest trap is maar keer bakadat. Dat neem ik bij deze man. Maar tante kan bakken deze man dat mij herhaalt. Je moet niet voor handelaren stemmen. Je bedoelt je de kapitalisten? Je hebt kapitalisten, maar een handelaar toch? Het is een bedrijf toch? Die stem kan maar allemaal doen alles aan in een bedrijf voorbeeld. Dat is zo dus maar non-stop. Wat trouw die van jou, je gaat het niet betalen. Je kon nu dit toch? Dus maar zijn op hydrofoor naar Batra. Als je geen hydrofoor hebt, dan druk ik met die kraan, maar je betaalt even keihard. En dat je tak over aan meer sani. Mina tak over aan meer, maar tak over van de zoon de osofonen naar tafse. Dat is gewoon 3000 zoveel. Ja. Tafse. Ja. Zomaar de man wat deze, zomaar de man kapitein, zomaar de pasha, de man net doen next jiresma. Want kapitein Basha deze naam mooi. Vanaf de regering jas do, dus mijn naam tafse nog eens wordt is mijn money. Teno ete. Teno. Mis swagri siki is de brokopondo ka als maar moest spoed na atos foto. De man als maar begeleider voor begeleider ambulance. Het is een schande dat want deze de na brokopondo met is alleen maar money. Ameset. Give me de man voor man. Dus je bedoelt dat verpleegkundige no de? De chauffeur de? Maar begeleider no de charas maar kona atosto. Dus maar voor pai. Dat is maar nog eens om mijn money. Dat is maar voor boet pai wagi bijna derbe zo heen. Dat je nou als er na man. Dan dat je voor me go to me do alles aan dat tape. Zij had me toch. Give me toch. Enkel toch. Tere mo poto an DC brokopondo. Anom de wan brokopondo man. Amano doen echt direct man. Dus we denk dat we kunnen een decentralisatie. Pedes masref ook kiezen maar voor adorpu. De vet dat als aan het aneroko. Ane doen echt direct man. Mi luko die osso functionar tafse. De man go am timoni sana man meka osso srefi. Sana man bay wan doro sref podja osso. En niemand zegt wat. Maar zij denken met ADC net. Je mij tap de man voor een money, de man greedy black maar bijai.
Of omdat na... Kasma bijai. Of na... Alla posta demande de mij rampanir. Want blaka patera wan forma. Want blaka assemblee ta wan forma. Want blaka president me vrede. So furu. In berikel de mij afvoer vrouw. De mij zorgen den. Maar de mij benadelen ze maar voor die vrouw. Maar ino den taki na omdat politiek potamandera pe me kamano man functioneer. Amano one functionair. Wins in een man functionair, je moet je mond openmaken met deze machine dat wat die zegt dat. Ja, maar dat na probleem van, maar op een moment voor de makapura, maar like die zegt. Maar voor jou dat in hem goes gaan dat pe. I reckon fit you. Van je wat door voor le proponden op ambulance. Vaak kan dat den jukas maar wang, nekis, handicap money, kinderbijslag money, vaak kan. Hoe zei je? Hoe zei je bus congressman de wanneer? Dat demontax. De man sana next to taki me da abop. Maar luister nou. Me attack given toch 6 man, je kan bis me wat de abop hebben, is mijn zaak. Maar luister nou. Je takato dat. Is mijn wil. Maar dit zijn dat even onder de sociale zaken toch? En abop op sociale zaken. Abop denkt dat op sociale zaken, heel regering aftan. Ik look alle de minister maar onder mij, maar put onder minister. Maar dat probleem no dat Chan toch een probleem den abop toch? Abop een probleem den Chan. Chan nesi abop lek een partij. Maar abop het tang. Abop het brombangi. De man is helemaal een partij. Dat is op z'n moment in staan. De man is ter abop. Dadelijk de alla de partij zo mocht zien aan de man baka verkiezen. Alla de partij dat VAP hebben. Wie is na NDP goro kan VAP? Do broko yo. Wie is na NPS? Do broko yo. Wie is na Suma? Is dat er een abop? Is dat sanga PL? Sanga PL? PL na next voor takkie meer dan bron te waar. Ik heb alle kinderbijslag omhoog gebracht. Maar deze man heeft gezegd. Dus de man is toch, de man is in Brik de Mars. In Brik de Mars, de boutality. In Brik de Mars, dus bronco en bata kinderbijslag voor AOV. Maar 5 jaar, deze man nog eens dat zei die open. Deze man moet je met stokslagen. In ponde man is boy. De mensen vallen toen ze doen. Dus ik op AOV kinderbijslag, maar voor jaren deze man nog eens vanaf die regering komt. Voor jaren des man ook is man dat afzet, dus na voor jaren na afvoer. Dan mijn barang een biggie back dat podium van op een kinderbijslag, op een AOP, op een portisme money. I open maar 5 jaar des man ook is aan money. Dat zei die open. Dat de kadons man, de wakabaka de man dat hij had me. Eenmaal het katori dat hij. Dan hoe je een president. Uyere Yanni Simons. Yanni Simons taki a lening, a bedrag van lening in US dollar sang boutense, a payment sa boutense liba baka na 2,3 miljard. Chan aladen ten chan tak 4 miljard. Yanni Simons taki na 2,3. Maar nu na een laatste vergadering na Nikeri, aan mij haal asam bakataki aan 4 miljard. Maar ik heb 4 miljard. Maar mij taki en teken 4 miljard. Hoeveel taki lek volk umusu straf amandis af. Ja, 5 senatori dat is Suma LA. Na president LA of na Yanni Simons LA. Je zult van LA, politicus kwent LA. Maar Suma LA, na ofieren. Want niet naar Bribin politicus. Niet naar Bribin de maar. De man wanneer we kan naar baka voor den bereik den dol maar je het asre fase. Je asre fase het dan. Asre fase de man wanneer tang. De mama in een continu vooruit schrijven. In tandsteen de mama, jij moet in benadelen schrijft je de man.
Zo'n politicus dan. Politicus na. Maar Iedereen heeft zo'n politicus aan het deberen. Maar je vindt dat a politiek dat moest kinky. Kinky, helemaal in een kondre ja. Zeg dat nog kinky, de man heeft wat straf toch. De metale. Ai, zolang je voert dat je leeft in een wat straf. Nu kom ik je een voorbeeld. Jantro minister aan mij kwam niet tapas koos. Aan mij ik president baka. Tapas res koos dat aan mij kwam niet baka. En dat a fucking dom volk. Es doy luko. Ja. Ama me kapos. Ama ben minister, ama me kapos, ama verdien wat money. Ama tron president, ama bro kapos, ama verdien wat money. Ama ik we baka. Ama ik we baka. Ama me kapos baka, ama verdien wat tramon. En alles mes dong. Afvallen is dong en piertifitat. 25 mei kom. No pura man. Ja, mami. Ama breed het pura 25 mei mama. Goed ook ba. Mami, shit, taki nikeri. Net drukte, aman taki en de overtuigd taki wina voor kiezen zei kon. Maar awan winnen nou na 28 zetel, voor kan doen morgen ja volk. Maar wina zitten. Akanta maar wina voor kiezen vast na mana verstaan. Vast na mana verstaan, ondong, aman kan wina voor kiezen. Maar mina denken, mina denken, dat is mijn lauw man. Mina denken man. Mina denken was maar wat dit heeft angry jong. Vooral dit mag me. De nachtbariken tap des mag me. Voor jaar de nog des mag me. In nachtbariken tap des mag me. 5 jaar in een paai des mag me. In nachtbariken tap des mag me. 5 jaar in een des mag me. Dat er in nachtbariken. In loop van met tak zo biggie. Misaf samen tak in nachtbariken tap des mag me. Tap den dood foto's mag. Maar des mag me. In een vent zomaar boy. Le wasko yo. In een vent des maar zomaar. Mi otan tak nanga des mag. Tak in een moestem jamang. Pura man. En amana wani stem geen tuere. Ama wani puring. Maar atra regeren zei kon. In een mek nou af de ma kiskans lucht in sroto de mama's if de ma doen san. Teken a volkswil in sroto de man. Alla de wetsa de ma meki presidents ma in draaiden terug. Inaf aba assemblee van oudu. In regeer mora man. Je moet alles met president besluiten man. Lekker man. Lek Trump. Inom hoor rekening. Teken na direct. Je biggest Rotterdam heeft de nog kring dat je lust denkt. Im luko di de man kom. De man sap tak de bof fura konde de man biggest Rotterdam zomaar. No uno okong. Je Rotterdam mas baka. Je kan dit chan in Rotterdam. Dat te onderzoekatori van mannen de schuld dat je lust. Je nou go onderzoekatori fos dat je Rotterdam. Lek voor kom 25 mil, 26, 27 mil. De man denkt boei. Boei, strafu, de man moest verantwoord toe. De man moest verantwoord toe, sa de doe, nanga kondre money. De man moest verantwoord toe, sa de doe, nanga kondre money. Maar we zitten hier, adin kolusu in een case, dus adin kon vrij. En hoe no president, want president ben hoorkraak, hoe adin ben gwa strafu, want hoe sabi, voor skoutu ben tek adin dan. President bent taking die opdracht naar openbaar ministerie. Maar nou adin vrij. 5 jaar toen. Dat is voorman. Een voorman, een masrot, een voorman. Ik moet met dat breed voor de man, omdat ik sap tak in auto net ja volop. Na zomaar bijai we kon fit. This one, that. A hersan sabot tabe zitten de man kori. Allemaal wat doen, egi wel. Mi im luko di de man go, tjara man gore. Mi ne bemoei. Muna bomoy next for the man. Na bomoy nanga mitchi nanga misrefi nanga de mo go tax ma se pina mo go tax ides ma. Maar no one politicus na denki tak mi o tak gen. Mi nooit no tak in a nadeel van volk. If mi tak wa politiek party, dan me benadeel a volk. If mi tak wa politiek party, me benadeel a volk. Oké. Dus je tak ja volk. Jawel. En nou we je een minister voor Binnenlandse Zaken. Tek gronanga oso. En abo een voorzitter tak je niks nopsa. Er is niks aan de hand. Zo de mogen zeggen her kondre.
Niks aan de hand. Minister voor Grong en zij zegt precies. Ja, dat is makkelijk. Ja, makkelijk. Dus omdat die minister is, zij zegt om een precies. Die minister die mag kijken om een precies dat drugsdealer. Want na drugsdealer sponsor die partij. Je begint zo maar sponsor mijn partij. Druk 100 truien voor me. Wanneer ik heb gewonnen, kijk, 100 hectare voor je stelen. En een stelen geven. Zo met de map om mijn grond. Zo met portisma no appreciate tamoro. Na beloof. Amoro low assembleelid. Low assembleelid. Amanap no was man in baka. Toch aan mij beloof masani. Omdat aman de in een partij san tranga. Aman partij tranga maar man no tranga in een partij. Dan mij met misbruik van partij en ik heb beloof maar. Ik ga je dit geven, ga je dat geven, ze ga je niets geven. Het is niet zo makkelijk. Ons stap horosrecht voor de gek. Is wat ik kan worden. Laat kan ik wat ik kan trekken met de man meneer voor mij niks naar het trui sani. Wat ik naar Oseer. Ja, na zomaar je tak samen tak maar toch bemoeien niet. Ik ga bij Oseer halen. En na trui je stem geeft. En dan vraag aan je stemgie. T1 boom 15, no, look op terug naar het na. Deze mannen weghalen. Zodat je denkt, deze mannen, zodat je denkt, wat je 25 mei komt voor de man de show. Wat je 25 mei komt voor de man de show. Wat je 25 mei komt voor de zon. Maar je denkt, ik terug. Feest. Vraga. Nee, nou, voor de man. Een feestje, een feest. Oké, maar van je verklaar een grote opkomst van China VAP naar Nikeri. Dat dens maar zo massaal go arka president. Man be praten nyang. Dringi nanganya. Angere kirdes ma. Na angere kirdes ma mek dem smai bakade man bakara. Demo pinai. Messi voor een politicus de. O mekin las ale sani da yo lolo nem bakam. Niet. Ik leer ondervinden in een voorjaar is aan het doen, dan ik leer ondervinden van een politicus uitdragen. Na andere keer dus maar, met Nikeri bespanso. If manga ik wa Nikeri tide, if ik wa abab tide na Nikeri, ucha 1000 portie, 100.000 portie de smoke on jou. If ik wa NDP, de smoke kon. Ik kan een VAP, de smoke kon. Die mensen hebben honger. Dat is mijn pinaal. We kunnen fire op baka water op baka no, dat is mooi fina. Nou, dat fina. De man is ne horikene ayo. De man is Matura, Gayadin, Yogi, Chan, ze zijn op een missie. De man is toch een missie, de man is spannend ayo. De man is nog 5 jaar voor biggie den bedrijf voor dem. De man heeft niks naar een korte blakke mantje. Next te maken. Dat is mijn takje dat de man raakt. Is wat de man met jat. De man met jata. A bank beken na nga owe. Me de zeker voor de money van bank. If I rock na 3 miljoen. De pot 5 miljoen toen af de. De man is no doen ne jako. Deze man zijn before. Dan mek de raakt af misschien de voor me ja. Me na trobi. Me zat tak na bank man na nga minister owe doen. Maar ik heb een probleem met de takkie. Ik heb een man tap den dan, omdat ik niet takkie no doen niks. Oké, eenmaal. Ik vind het makkelijk voor Srika, maar de politicus oneerlijk. Eenmaal die takkie kara minister voor overweging, nee. Hoe de nou in wang alleen te nou. De pressie. Dat toch aan ministers doen drapen. Aan ministers hebben zo'n groot praat. Politicus hebben, de ma awa ati voor stone. De ma awa bita ati, dus teme look van mij taki toch met tak. Wow. Teme look van jogi etaki met tak. Oi. Dus suma stem kapal ma libisma of kalaka of free of busmeti. Na libisma stem kap jogi, me no denk yo. No libisma stem kap yes ma boy. Ja, maar voor conta pa minister, look hoe den passie no yo, pedes met tayo. Monsieur no sa for this man love go stem gide ma, if you see them passie. Amano go look you, amano wa Hindustani. So mama wrakte met takso. Amano look you know wan juka, amano wa Hindustani, hij gaat niet naar je kijken. Ama wanin go kot ko grasi ge in gotro,
crimen voor Rukoi, je pe prani kon gudu, maar man lop you. You know a fucking joka, a man a kule. You know me? You know a joka, a man a kule, man lop you. Je looks aan mij tjago, ja morserij. A man go kregi de kule, lekker zo takowe pina. De man, if you no look but drie kokos ref de man lai joni na pakket punya, de man no look no de man pita ati. No pita ati pate feia pito. Na moro visa ki pate kusrana. If une brebi, un gidema ete fefiari, si fa wat de no strand for angere. Gidema ete fefiari, si fa wat de angere. De man disi. Si fa de man hele biri kon break, si fa matura bella kon pigi. So sa follow money. So sa follow money. Ida na grap. De man disi na hai. Mino sa fa front. Wan buri kisref no skope futu na wan bonton kuma follow Jake doing. Wan buri kisref no stem di de man. De man disi no mag win moro. Kala kan stem, free ne stem. De man no mag win moro no so dana Yusuka pina. Ulop pina, vooral de blakasma. De blakasma. Ja, tintin dan mij die 1800 kolom. Dat je breedte. Je kon actie door dan dat hebben ze al gestart. 1800 gulden. Je hebt 8 kinderen, dan krijg je 1800 gulden. Zij die in actie de man die man grond komt kopran. Zij die niet deze man grond kopran. Zij die de man weet ik denk grond. Zij die gas maar 1800 gulden gas maar grond kopran. De gas was zorgen streffen. Kom je veel bakondre. Lo bakondre gides man grond. Ina bouwstichting gides maar gides man grond dat je sisa des man doen. Maar ine kun des man. Je want aan fura kondre. Je want aan libine kwa lord. Shake. Look for the fit for only money. Aye. Look for the fit for only na gas money. Look for the forades. Aragere se konono. If you no look panes no fefi yari. Aragere se konono. If you no look panes no fefi yari. Post 28 arageren dat op broek. Dus je 70 na greedy. Dus je bedoelt if Chan no kan regering. If Chan no komt. Wis Chan no kan regering. Wis NDP wina regering. De pulo se chuchagi de ma de pull up money. Akuli lai money. De ma fu ordre de kuli lai money. You win a verkiezing, maar je pot een bakana de kuli anu, de frek kuli anu. Me sik bapa de dansa kasama la. Mi sof sana politik, mi no dong. Me frede taki. Wis ano NDP wini, wis na moksi moriong, ada keren nos dong fifiari. Dan fos ma fusran ayo opo na ngasarna politicus. Dan fos ayo opo no fos mo sitak ayo do ba politik. Maar if we look at social media nou, a echte clash de nou tussen VAP en NDP. We zien van de man VAP beklad de NDP'ers, bijvoorbeeld dat van de man naar voerman, van NDP naar voerman. Wat voerman loopt wat voerman, nyaman loopt nyaman. Nooit. Nyaman loopt nyaman. Nooit. Wat voerman loopt wat voerman. Maar voerman is dat wat voerman. Wat voerman, nou wat er voerman, maar laat den toen dat voerman en dan op de schrift is wat voerman, nee kun wat voerman. Alle politiek in de van met dat gratari, alle politicus fusseren naar voerman. Wat voerman, nee kun wat voerman. Nou mi no, gooi tak die de mamoro, maar gooi tak volk van voerman, nee kun wat voerman. En de man schrift is een dief kunt een dief niet. En zo mij laat zich volk. Want iemand tegen me, het NDP vindt 20 zetel. Dan nou een partij nou kan NDP nou kan VAP. De man kan je kies dus maar. Je kies dus maar de eerlijk. Je moet eerlijk zijn. We zijn één oneerlijk in Suriname. Ik ben met tegen de show met blakke partij. De man heeft niet voet op alle de blakke massa op een partij. De man op een partij voor een bigger police sponsor. Met tegen. Ik denk dat loopt de man op blakke volk. Omdat het is 40 blakke partij. De man op de 40 blakke partij, de kolie druk terug, die de man bakka vinger, beloof de kolie sani, want op de partij leg kolie op, voor kolie sakamoni gide. Maar niks aan man, doe ik blakke man ching.
Ik look alle de blakke papiers zijn VAP. Vooral NPS. VAP en VAP na pas 5 jaar in de machtcentrum. NPS de bijna 1000 jaar in machtcentrum. Niks aan de dogie blakkasma. En wat zijn de sangai? Is dat sa blakkasma? Mogiwan. School to take alamilai. Hier is sa blakkamoso. Maar je moet bidden. Je moet bidden. School to take 60 dusulai. Meer blakkamote. Je moet bidden. Je moet bidden. Gaat goed komen. Amane fini. Je moet gewoon pina toch. Hoe pina? Van nog niet. Ameta. Je moet bidden. Je moet bidden. Wie is niet bidden? Mok is de san bakau. Gade pot la money give tap mistopo. Blakkaman dong. We zijn echt oliedom. We zijn dom daarop pinaren hoor. We pinaren en we zien geweldig. Tabla kamay pina. Nagado. Tabla kamay yun wala to. Nagado. Alasan nagado. Je moet beter God katje geven. Je moet werken. NPS dan 6, bijna 40, 50 jaar. Sado giwan blakaswa. Den trapates dan lukt dat. Oh. Egi blakapate ne do next jide. Ina foyari jami ne do next jide. Tu blakaman ze zijn sterk. Ze zijn fysisch sterk. En van de mij dat ze zijn sterk. Ze hebben het overleefd. De overleefd al 5 jaar. Wie is voor Pina? Ze hebben het overleefd. Maar Chantaki, sang den doe in 40 jaar politiek en doe in 4 jaar. Sade amoni sade tramano voor in 40 jaar en voor in wat jaar aan leek aan je vrouw. Aan leek. Dat is enkel. Sade tramas nog 40 jaar next de man doen. Iedereen kan kolen love God doen. Is dan 40 jaar voor akondre. Da kolikos dan voor jaar iedereen kan maar doen. Maar voor to lekio. Maar afsluit wat toch? Ze zijn makkelijk voor, maar voor toe. Maar het troet dat 40 jaar de man doen. Next de man doen, zorg me sansa de man doen. Niet eten, met wat brok op ponto. Wat ambulance ref de man abi, gibla kasma. Is dat niet voor ons sasiki brok op ponto, kaffe to ambulance ref no de. Nikera 100 ambulance, pe juka de na ambulance, pe juka de na ngakroy wagim sowisma lek brandkar. Dat is mijn tak de standaard, mijn collega's malone. Zo niet hebben we dat tapse. Hebben we dat tapse? We sap tapse morgen alle de assembleeleden. Morgen sampi. We sap sampi dorp morgen. We alle dorp voor me sabi. Dus man na krooi wagi. Niet kera bijna 100 ambulance. Maar ook ponden na ambulance. If de man give broko ponden wa ambulance dan wa fu. 1937. Zag den bu ouro model toch? Zo ze de ouro san de potgides matapse. Ouro sani. Ni kere kis nu wan specialist. Constant me investeren na atos of ni keri. Ames me ta ni keri. Alla blakka me vet voor ni keri. Alla blakka politicus se vet voor ni keri. Sana voordeel sa blakka maaf na ni keri. Pike me. Zij de man vet voor Albina. Zij de man vet voor Brokopon. Look om me udo je voor dat. Look om me bouwdoe. Look om me gren. Maar luister. In een man paides maakt kinderbezig. Maar de man assembleeleden moet podden laten toch de Brokopon de assembleeleden naar assemblee toch. Zowel Marina toch. Die anogo do next to you. A blakama is suka pasu bij prege vrouw ala de vrouw ving. Anogo do next ja blakama. Tune brif me. Omdat je ziet dat ik pre-Facebook clown en bla bla bla. Maar gamma fucking post. Next aan het doen. A blakke man nou doen next to you. In look van mijn tak brief. Maar a blakke man tak je moet naar de kerk. Je moet bidden. Je moet bidden. Dat a blakke man leren. Je moet bidden. Of je moet naar een bonne man. Maar oké. Hoe zit aki VAP? E fazer uma sani fu já pratico em NDP, já pratico tussen Jenny, Nanga, Adin, Ventak Adin wantron president, dan Walosani. Wij vinden politiek dat die VAP. Politiek voor NDP game shame.
NDP heeft me schande gegeven. Wat je bedoelt? Van nou, man kan veel tegen dat je aan terug. Af van voorzitter, dit toch? De man aan voorzitter. De man aan voorzitter. Dus ik kies aan voorzitter nou. Dan nou, om mijn man zit zijn bakatak nou. Ik was maar dat na president. Uno man draai. Want na sponsor heb bepaald. Dat is lukken. Als sponsor, een president zou maar wakker overeen. Als sponsor nou een president zou tappen. Dat is het probleem van de man. Dat is niet waar. Dus dat is een probleem zijn in NDP. In alle politieke partijen. Allemaal. Maar NDP, een partij aan gauche. Ik denk dat je kies voor voorzitter. Dat jugo no bo de moro. Ik denk na voorzitter bo bepaal Alassane. Ik denk des maar bo dat afvallen kari voor no jong. Ik denk dat bo zegt dat afvallen kari voor no jong. Ik denk dat de NDP bo zegt dat afvallen karo jong. Voor roko. Maar de master februari Alex ma wist de man. Nu gaan we gaan de man. Vai cara. Beetje mis atra. Kom maar weer nou. Kom maar weer nou. Even zien die blakke assemblee leden, die vier district. Dan ben waka. Dan even jo stak. Dat de kombera vragen met de ama jum bera vragen na yes don dape. Ayo te kamoni. Ayo ete kamoni. Je kan niet komber vragen. Look fake in look van tak gono no we fit voor de pas. Als je gono dan nou je kan karmi komber vragen. Je moest bera vragen. Je na ngai vrouw na ngai chimaner ebujo sa. Je na ngai vrouw en jamamona no dodo. Dodo probeer voor je bio. Mina, maar hoe kan je bij vragen? Sansam to give de man jakba. De man zit ook een man kan man jak vet doen. Dat is de een primo de man. Je kan karmi per vragen man of de sandati. Mina taki man of kom per vragen spauso. Man of de sandati. Je moest wakker bij de vragen. Je na een andere manier. Angatra man bij wakker. Nou met de man look voor je power biggie. Look for nyama kondre money ko soy po abigida look for mangri da you na ma bera fraga da mo berum bicycle mek des ma bera fraga no ferme bo mek mi wakanga rust da de me rakte ya tak da ware je mo ko don na you na ngai pro nyama money na ngai beite fro na ngai de ala de Okay, dada. da de me rakte ya tak so mi na righteousness met taki right. If you want to if tak ete go meet a follow nek faf want ni bari ko taki politik me gardens ma also tegi dens takanga dens ma dodo. Desma mino tak nanga desma mo tak nanga misrefi. Ala desma say bari about Jim stand disi nanga dati. Unaf shen. Des fast go to tek bisani mina maxer san moro. Min taon beji man lombaka politik party gim kremos mina mak service ani. Ne? Dus mi ano NDP, mina NDP, toch? Ja. Da mi wan stand na woyo, dan bi go suka stand na abab gimen. Dat na abab gimen da bunto, dat de mij look of mi moro you someday. Dat me meteen de maar stop tak low sa nang fucking mo for. Mo biji man. Ni ko suka stand na woyo. Tramay ko te mi mo ni farani ni wara mo tek ni fandi man nema. Peke me blakama wa takru maneri. We have slechte manieren blakama. Het na minama. Nooit bet you blakama wasan. In de comment dat mina rani grasong nee, mi de you blakama wasan. De mo kon bigete thema fesi je moet niet van die man nemen. Niet. Je moet bidden. Je gaat alles. Zo koude bidden. Schoot to tek misan dan in bidden. Dan mama bij de sand gim dan nog teken. Bangat do jongens. Amana dominex anama kirme ma. Anama kirme pa. Wis mi no de nama pat. Ef nama begi ma. Send mi bo teken tu. Ef man give money met teken. Mine lukusma. You no give me. Je gaat me niet geven. Je want mi waka nee bakale kom chiningre. Ik gim shing. If a man give one san minom, teken me et teken gewoon. Wins chan give one san me et teken.
Wis Rusland ging was aan mi eteken. Mi no want de wa heugelaar lek de kraman. Mi eteken. Wis na tante Inke, tante Jenny, wis na Brunswijk ging was aan dodo eteken. Dodo ne wakabaka don blakas was aan na verstang. Ano Brunswijk keer me ma. Ano Brunswijk keer me pa. Europe de doro na de dede. E fa man ging was aan me steken. Mi ne wakabaka don blakas ma. Bless me no was ma kote mi sam do. Te mo pina na mina nga mi chino yep mi. E Brunswijk ging was aan mi eteken. If Jan ging was aan mi eteken. Wie suma ging was aan mi eteken. Zij de mi mag tek voor RDT dam na mag tek voor dem. Una libisma. De mij koren unu fet makanda te de ma winik bana de mauro. Mi Brunswijk ging was aan mi eteken. Mine arki na wan fucking sma. Mi eteken. Mi libi de in mi anu de in sma anu. Mi sroto fu libino dasma anada gado anu. Mi no donso. Mi no compre. FB clown. E tak e Brunswijk ging was aan mi no te kama gwen gimi. Ama gwen omelis ging sanja mi kama ala de sansa ging baka. Onom de so wis no de na man pate. Wis mi no de na man pate functiona center voya no abob dimen. Blakamana next fu taki dat make de tax. Wan blakamana wani kom vooruit. Dan make ino sifa de breedte van de San Moro. De breedte. De breedte no de sima wat is 13 boy. Mo gide na Brunswijk gi master wis Brunswijk gi was ten met de king. Amana smato. Sa you no man do amai to give me. Sa was man no man do give one trust me. Sa one trust me vrede to di. Gado sen was smart wenki. Brunswijk na was rana malek mi. Jan na was rana wan lek mi. Wis me kose mars alade. Na trumetaki. Famagi wasan mo teke no wan blakama no konko. Mi sa tak blakama bijay una meske do ino kun mi. Tak nuk sa Brunswijk gi do ino kun mi. Dat mek je takso. Plus wis me te kwasan fama. Ona denk dat wa ma kosmi. Ik kan kosmi te weer saja ek motof ja. Omdat we sap tak you no man game plus blakas pa bijay. Wa bijay. Dat me kwa tomate bon srefu nap no se. Oso je vrede prane sile kan no ginyang. Je vrede pano antro wa bon. Je sitak ane ginyang je ko bay de plasje wa se strate. Den blakama libi de nasma anu. De no wani konfore da do bige berti kiki. Tak do bige sorry tak. If you take one famal jo kosmi. Wis mi te kwasan voor Brunswijk no man fucking blakama no man kosmi. Ino man me kosju mas baka. Sa you no man do giwan trasma in kwen wan trasma dwen geng. So me taki de mama hurak tap de mina. Ba ko langa de man. Oké, we rond af. En mi wan so de man if you tahara mangri dagunetere et o bet you mars. Te you har a mangri dagunetere mo bet you mars. Net te you. Tahara mangri dagunetere te mo bige betu mars. Unomrak. Dag. Grand Tangi, dat ben de Dodo. En we taku alamala Grand Tangi. Voor de ube wan look video. En we no forget voor subscribe en die video like. Alle ding oude subscribers we tak Grand Tangi. En de nieuwe subscribers ook toe we tak ding Grand Tangi. En we tak ding welkom. Ciao, ciao. Swai, swai.